weten hoe laat het is. Want in de geschiedenis van koning en keizer begint een verhaal. Het licht zal gaan schijnen voor ons allemaal. De tijd van Herodes, de tempel van God. Een priester, een offer en God keert het lot. Belofte van toekomst, geloof het nou maar. Dat hij naar je toe komt, vandaag is het waar. Als in Galilea een engel verschijnt, weer klinkt voor Maria een kostbaar geheim. Muziek in haar oren, een hemelse groet. Een kind wordt geboren, God maakt alles goed. Wij weten hoe laat het is, want in de geschiedenis